Zo het advies van de onderwijzerie oornaam worden, dan wordt het spannend voor basisscholen de opstap in Oorntjerk. Die had op het stuit 104 leerlingen en zit dus correct boven de grens van 100. Bij de Master de Vrieskwallen in Semar jouwen ze les aan 40 leerlingen. In de eigen van de onderwijzerie zou die squallen dichtmatten. En dat lot zit volle meer squallen te wachten. Voor basisscholendirecteur Id Scroll komt het nijs als een volslaine verrassing. Nou, dat is vanzelf super heftig. Want dat zou voor de situatie in Us gemeente in het Tjerkse betutten dat van de halve basisscholen er 8 onder die norm komen. En ik kan me dat net voorstellen. Dat squallen verdwijnen terug waarom er in de leerlingaantallen speelt al langer. In gewoon gevallen is het daar terug te duur om een squalgebouw hierin te houden. Maar het advies dat er nou leidt, betuurt een keelslag voor het basisonderwijs op benamelijk het platteland. En voor Scroll is het boppen dat net reëel dat het onderwijsniveau omheen gaat, wilst er tegelijk bezuinigen wordt. Maar minder centen toch heel iets meer presteren moeten. En dat jouwt een behoorlijke druk op de scholen. De provincie vindt het advies te zwart-wit, omdat de omstandigheden per squalle verschillen. Ik hoor net van zo'n norm van 100. En ik vind net dat je het over zo'n norm hebben moet. Maar je moet het hebben over vitaal onderwijs, goede scholen. Wij moeten in Friesland die discussie wel aangaan, want dat vind ik wel het belangrijke van dit advies. Wij moeten dus eigen net sluiten voor dalende leerlingenaantal. Want daar hebben wij mooi te krijgen, mooi krimp. Dus wij moeten daarmee aan de slag. En dit advies jouwt ik kans om met een regionaal plan te komen. En in dat regionale plan kunnen wij van maatwerk zorgen. Als we het thema ook met elkaar niet onder ogen durven te zien, dan raken scholen in een vrije val. En zijn we niet alleen die ene kleine school in een dorp kwijt, maar in de 2 andere dorpen ook. Dus de druk om nu iets te doen, op samenwerking te investeren en te kijken hoe houden we juist ook op het platteland kwalitatief sterke scholen waar ouders ook nog een keuze in kunnen maken. Ja, die urgentie is heel hoog. Nevens de onderwijzerie moet de maatregel ingaan in 2000 jongetje. Het is nou aan de politiek om er een oordeel over te jan.